In het begin van de 19e eeuw werd een Engels landschapspark aangelegd rondom kasteel Elslo. Dorpsbewoners konden dit pas vanaf 1960 bewonderen, nadat de gemeente het had aangekocht. Alleen had de gemeente hele andere ideeën voor het park en dat is nu nog zichtbaar. Ik zie hoog gras, ik zie een paadje, maar het is geen plaatje. Nee, dat heb je heel mooi gezegd. Als je de oude foto's van het park zag in de originele structuur, was het een heel mooie grazige ruimte en paden die daaromheen lagen. Maar je moet je voorstellen dat hier een heel groot tennisbanencomplex heeft gelegen. Dat daar in het bos een heel groot zwembadcomplex heeft gelegen. Eigenlijk is de geschiedenis van dat historische park een tijd lang helemaal uitgewist geweest. En uiteindelijk heeft de gemeente besloten om na heel veel druk uit de gemeenschap om die tennisbanen te saneren, meer voor de natuur gaan. Uiteindelijk is het zwembad ook verdwenen en toen kwam er een plan om hier zelfs, ik geloof 70 huizen te bouwen. Nou, toen sloeg de vlam in de pan. Heel veel actie in het dorp. Uiteindelijk is dat niet doorgegaan en toen is er is die band van de bevolking met dat park teruggekomen. Ineens was het van hun en zijn er heel veel goede ideeën gekomen om naar de historie van dat park terug zichtbaar te maken. En hier zijn al de eerste stappen gezet, terug naar dat historische park van ooit. Ja, want ze hebben op basis van oude kaarten hebben ze gezien dat hier in dat landschapspark, die tuin van het kasteel, ook een hoogstamboomgaarden hebben gelegen. Dus toen is het idee vanuit het dorp gekomen en daar hebben allerlei partijen aan bijgedragen financieel. En toen zijn ze begonnen met al een hoogstamboomgaard terug te planten. Een hele grote variatie aan soorten, dat zie je, allemaal oude rassen. En ja, dat wordt helemaal fantastisch. Kijk, we staan hier op de oude toegangspoort tot het kasteel. En je moet je voorstellen, vanaf de Kaakstraat kwamen de koetsen aan, door een hek hier. En die reden dan over het plateau en aan het einde van het park zag je het kasteel liggen. Dat was een indrukwekkende binnenkomst. Toen het kanaal aangelegd werd en er een parkeerplaats aan de voorkant kwam, heeft eigenlijk deze toegang is verdwenen. Ja. En je ziet, hij heeft geen grandeur meer. Nou, dat gaan we herstellen. Dus hier gaat een stevige laan komen, nieuwe poorten erin, antiek. Dus dat wordt weer helemaal zoals het in de 19e eeuw was. Zo heeft het kasteelheer het ooit bedoeld, denk ik. Hè? Een mooi uitzicht zo. Vanuit het theehuis. Lekker zitten vanuit het theehuis, rustig, relaxed met je gasten zitten. Maar eigenlijk is het van de laatste eigenaar, de familie Jurgens, die hebben dit laten bouwen. Want je ziet hier voor je, zie je het Julianakanaal, in de jaren 20-30 aangelegd. En daarachter zie je de Maas. Maar de oorspronkelijke tuin van kasteel Elslo lag aan de voorkant van het kasteel tot aan de Maas. Nou, ze verloren door de aanleg van het kanaal dus een heel groot deel van hun park. 30 huizen die daar stonden. Dus zijn ze veel meer bovenop het plateau met hun gasten zich gaan verpozen. Ja. En daar hoorde dit theehuis bij wat in de jaren 20-30 gebouwd is om van dit fantastische uitzicht te genieten. We verlaten het prachtige uitzicht en gaan zo meteen eens wat dichter bij het kasteel kijken. In de tuin grenzend aan het historische gebouw. En dan is het nog maar een kleine stap om naar binnen te gaan.